goeie, dames en heren. Vierde kandidaat bij Typisch Talent, Stefan Mondial. Hallo Den Bosch. Ja, ik zeg er toch wat van natuurlijk. Stefan, wat een stem. Grandioos. Je zong net het eerste nummer van Waar is de zon? Ja. Hij is inmiddels van jou gaan schijnen en voor ons allemaal. Ik hoop dat het hele middag zo zal blijven. En jongen, perfect. Grandioos. Dankjewel. Stefan Mondial, dames en heren. Zo, ik sta hier naast een deelnemer van Typisch Talent, Stefan Mondial. Hij is zojuist geweest, zoals we het beeld hebben gezien. Stefan, hoe vond je het gaan? Heerlijk. Het is echt heerlijk als je al die mensen ziet staan. De sfeer, de gezelligheid. Ja, je mag maar twee liedjes doen, maar je wilt natuurlijk wel een half uur blijven staan in principe. Maar het gaat echt topje. De zon is gaan schijnen, iedereen was blij, dus helemaal af. Heb je ook al de andere mensen gezien, de andere deelnemers? Zijn er nou concurrenten of wat achter de schermen gaan jullie wel heel hartstikke leuk met elkaar om? Ja, we hebben natuurlijk allemaal eigenlijk het Typisch Talent al gewonnen om hier te mogen staan in Den Bosch. En ik denk dat iedereen hartstikke goed is met zijn eigen kwaliteiten en ik gun het iedereen. En je kreeg nog een mooi compliment net, of vond je het geen compliment, Mark-Marie Huijbrechts, want die kan hartstikke goed zingen. Ja, ik weet nog dat Mark-Marie Huijbrechts ook een keer Waar is de zon heeft gezongen, dus ik denk dat het daarop gebaseerd is. Het is een heel mooi nummer, heel erg ondergewaardeerd vind ik eigenlijk. Er zijn weinig mensen die dat zingen, maar het is een geweldig nummer. Het is wel echt een levensliednummer, toch? Ja, ja het je brengt hem mooi. Nou, het is ook opgenomen met het Metropool Orkest, dus ja, dat hoor je echt dat het allemaal echte instrumenten zijn. Dus dat klinkt als een klok. Hoe gaat het met Stefan verder als artiest? Carrière? Ja, heel goed. Ik ben natuurlijk bij Bloedsverder in Tranen geweest en heel veel reacties op gehad landelijk. Als ik door mag straks, dan wil ik graag mijn nieuwe single doen. Dus het is heel spannend of ik wel of niet door mag. Dus het hangt allemaal van vandaag of jij een nieuwe single gaat uitbrengen? Of komt hij er toch? Nee, die komt er sowieso aan. Het hangt wel van nu af, van de jury, dus of ik hem inderdaad mag zingen. En waar zijn je eigen nummertjes? Ja, ik heb dus ook eigen nummers, maar ja, ik denk met zo'n festival, als er zoveel duizenden mensen staan, dat het toch wel belangrijk is dat je nummers doet die mensen kennen. Dat ze even lekker inhaken en ja. Nou, dan ben je geen bossenaar, dan sta je wel in het bos. Hè? Hoe ben jij hier nou te verzeild geraakt? Nou, toen ik vanmorgen wegging, dacht ik dat gaat naar Den Bosch toe. En ik was al gelijk bij een cafeetje met de bossenbollen van Bakkerij de Groot.
Dus ik ben helemaal op de hoogte hoe het hier is. Lekker bakje koffie vatten en zo. Maar hoe kom je hier terecht? Maar het is, nou ja, goed, ik had me gewoon eigenlijk ingeschreven voor de Typisch Talent. En ben ik uitgenodigd en mocht ik inderdaad door. Ja. Dus ja, dan sta je in het bos natuurlijk. Nou is het even wachten op de uitslag. Ja. We wensen jou heel veel succes nog. Dankjewel. Ja, en hoop op een finale. Ik vond het nu al supergezellig. Kunnen de mensen nog een website snel onder in beeld? Ja, website is www.stefanmondiaal.nl. En ik heb natuurlijk ook Facebook, Stefan Mondiaal. Dan kunnen mensen lekker terecht voor een berichtje. Vind ik leuk. Ja, nou, allemaal doen mensen gelijk naar zijn Facebook toe. Stefan, bedankt en heel veel succes. Jij ook bedankt. Dankjewel. En iedereen nog heel veel plezier. Dank je.